Iedereen welkom hier. Welcome to our Sunday service. We want to celebrate the victory of Jesus Christ. We willen de overwinning van Jezus Christus vieren vandaag. Amen. Amen. Yeah. And we don't need to wait for others. We hoeven niet op anderen te wachten. And today maybe some of us cannot come and cannot join because of their illness. Sommigen kunnen niet aanwezig zijn, misschien vanwege ziekte. But we know Jesus Christ is here. Amen. Maar wij weten, Jezus Christus is hier. He Amen. promised us 2 or 3 gather together in His name, He will be in the midst of us. Ik beloof als wij dus dan bidden, dan is Hij ook bij ons I aanwezig. want to invite you to stand on your feet and let's start in prayer. Gaan bidden. Father God, we thank you for this afternoon. Vader God, wij danken u voor deze middag. We welcome you that you come with your power, your presence, Je bent welkom met die kracht, met de aanwezigheid. because we want to encounter you, Lord Jesus. Want wij willen u ontmoeten, Heer Jezus. And we want also to receive something from you. We willen iets ontvangen van u. Here we are, Lord Jesus. Hier zijn wij, Heer Jezus. And that you bless us in the name of Jesus Christ. En dat u ons zegent in de naam van Jezus Christus. And we pray for our brother and sister who cannot join with us right now. We bidden voor de broeders en zusters die niet bij ons kunnen zijn. May you be with them, Lord Jesus, that you strengthen and comfort them. Wees bij hen, dat u hen kracht geeft en ook troost. And we want to celebrate right now We willen nu vieren and to worship you en u aanbidden in Jesus' mighty in name. de machtige naam. Amen. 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 And we want also to welcome our dear pastor and his wife from Roemsel. Welkom de pastor en zijn vrouw uit Brussel. Thank you for coming. Dank u voor uw komst. God bless you. God zegen u. Halleluja. Goedemiddag broeders en zusters. Goedemiddag. Shalom. Fijn dat wij bij elkaar mogen zijn. Amen. Yes. Halleluja. Nu, wat er allemaal gaande is op de wereld. Wees niet bang, broeders en zusters. Amen. Zeg tegen naast je, wees niet bang. Don't be afraid. Don't be afraid. Amen. Halleluja. We geloven dat onze machtige God maakt ons vrij. Amen. Halleluja. Vrij van de angsten. Amen. Halleluja. Amen. In de naam van de Vader. In de naam van de Zoon. In de naam van de Geest. Halleluja. Woe. Yes. Jullie mogen klappen. Dansen voor de Heer. Amen. Halleluja.
You are my everything. You are my everything in our life. Thank you, Jesus. Hallelujah. Say thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We want to worship you met nederig hart. We surrender all. We surrender all, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Worship Him.
tot u, Heer Jezus. With a gratitude heart that we know what you have done in our life. Met een dankbaar So hart. much. Wat u heeft gedaan voor ons in ons leven. It's beyond our word. We cannot describe it. U kunt niet omschrijven met woorden, Vader. And thank you for the cross. Dank u voor het kruis. It is done. It's finished. Het is voldaan, het is beëindigd. It's all for us, Lord Jesus. Alles allemaal voor ons, Heer Jezus. We don't deserve it, but you give us, Lord. We verdienen het niet, maar u heeft het ons toch gegeven. Thank you that you love us so much. Dank u dat u zoveel van ons houdt. And no one can separate us from your love. En niemand anders kan ons redden, Vader. If you are with me, Lord Jesus, then whom shall I fear? Als u met mij bent, wie zal ik dan vrezen? And if you are for me, who can against me? En als u voor mij bent, wie is dan tegen mij? So dear church, right now let us prepare ourselves. Zo, We want to celebrate the Holy Communion. liefdevolle kerk, laten we ons voorbereiden voor het heilige avondmaal. If you believe Jesus Christ as your Lord and Savior, Als je gelooft dat de Heer uw redder is, you can take part in this Holy Communion. mag u deelnemen aan deze heilige avondmaal. And the Bible teaches us we need to prove and prepare our heart. In de Bijbel staat, we moeten ons hart beproeven en ons voorbereiden. So we can really receive the blessing from this table of the Lord. Dat we waarlijk de zegen mogen ontvangen van de Heer. And Asher will share right now De ushers the zullen het elements, brood uitdelen en de and wijn. we will eat and drink together. We zullen het samen nuttigen. Hallelujah. We worship you, O God. Wij aanbidden u, Vader. We lift up our heart to you. Onze harten zijn naar u toe, Vader. You are the only one. U bent de enigste. You are my everything. U bent mijn alles. You are my source. U bent We mijn bron. worship you. Wij aanbidden u. We worship you. Wij aanbidden u. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you for the cross. Dank u voor het kruis. Hallelujah. Hallelujah. We thank you, Lord. We cannot do without you, Holy Spirit. De Heilige We Geest need you hebben u nodig. more and more. Hallelujah. Stir up a hunger and thirst after you. We want to know you more and more. We want to seek your face, Jesus. Wil uw aangezicht You are so zoeken. beautiful. U bent zo You mooi. are so awesome. U bent wonderbaarlijk. Beyond the comparison. We zijn de gemeenschap. We stand worshiping you, O God. We staan voor u en we bidden u. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Let it flow, let it flow, let it Laat het flow. vloeien. Let it flow. Laat het vloeien. The river of worship, the river of De gratitude. rivier van aanbidding, Let van it dankbaarheid. flow from Laat het our vloeien nu. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. Hallelujah. Halleluja. Halleluja. None like you. is niemand None anders dan like you, u. none like you. You are the only one. Niemand anders als u. The only God we serve, the only God we worship. U You bent de are enige God die wij the only aanbidden. one. Hallelujah. Halleluja.
let us take part this Holy Communion right now. Laten we deelnemen aan deze heilige avondmaal. In the night, as Jesus Christ will be betrayed, In de nacht dat Jezus Christus werd verraden, He took the bread, He broke it, and He said, hij nam het brood en brak het en hij zei, "This my body is broken for you, dit is mijn lichaam dat voor u gebroken is. and do this in remembrance of me." Doe dit eens in nagedachtenis van mij. Lord Jesus, we thank you that you came to this earth Heer Jezus, wij danken u dat u kwam op deze wereld. to give your body so we may not die, but we have life. Omdat u voor ons bent gestorven is en hij heeft ons leven gegeven. A new life in you, Lord Jesus. Een nieuw leven in u. The old already passed away, the new has come. Alles wat voorbij is weg. And we have also abundant life in you. We hebben een overvloedig leven. More than enough. Meer dan genoeg. And we have the eternal life in you. Sorry. Eternal life. We hebben eeuwig leven in u. Because we believe in you, Lord Jesus. Wij geloven in u, Heer Jezus. Thank you for your broken body. Dank u voor uw gebroken By lichaam. your stripe we are healed. Voor uw striemen zijn wij geheeld. When you believe, Als u gelooft, let's eat together. mogen we dat samen The body of nuttigen. Christ broken for us. Het lichaam van Christus gebroken voor ons. Let's eat together. Dat mogen we samen nuttigen. And also he took the cup and said, Hij heeft ook de beker genomen en hij zei, "This is the cup of the new covenant in my blood. dit is de beker van het nieuw verbond. Do this in remembrance of me." Doe dit ter nagedachtenis van mij. Thank you, Jesus, that you shed your blood for us Dank u wel dat u uw bloed heeft gedeeld voor ons. to forgive all our sins, Om onze zonden te vergeven. so we may receive God's grace Dat wij de genade van God mogen ontvangen. and we become new in We Christ. worden nieuw in Jezus Christus. No more condemnations, Geen veroordeling meer. no more shame and guilt. Geen schuld meer. We are free We zijn bevrijd. and we can call you Abba Father. En u bent onze Abba Vader. We can stand here as the righteous of We kunnen God. hier staan als rechtvaardige voor u. Thank you for shedding your blood. Dank u wel dat u uw bloed heeft gedeeld. So dear church, let us drink together the Liefste blood kerk, we of zullen Jesus samen gaan Christ. drinken. As we drink and eat together, we proclaim Als we samen gegeten en gedronken that hebben, Jesus Christ proclameren wij Jezus Christus. comes soon. Dat hij spoedig zal komen. That we want also to be His witnesses. We willen zijn getuigen zijn. Here we are, Lord. Send us Hier zijn wij, Heer. Zend ons. wherever we are, and also in the marketplace, in our neighborhood. Waar we ook zijn, op de marktplaats, in de buurt. We want to share your love. We willen uw liefde delen. Make a change Maak een verandering in this world with your love. in deze wereld met uw liefde. Thank you, Father. Dank u, Vader. In the name of Jesus Christ, In we Jezus' naam pray. hebben wij gebeden. Amen. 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 Applause for our Lord. You may be seated. U mag weer gaan zitten. Thank you, Present Worship Team. Yeah. So, dear church, how are you doing? Geliefde kerk, hoe gaat het met jullie? Yeah. Before we hear goed. the word of God, we want also to release our children and teenagers. Oh, voordat we met de dienst beginnen, willen we ook de kinderen ook vrijlaten. We want to pray for them. Dat we voor hen bidden. Father God, we thank you for our young generation. Vader, wij danken u voor de jonge generatie. And they are not too young to understand and to know you. Ze zijn niet te jong om u te kunnen begrijpen. If you come, encounter them and shape their heart. U ontmoet hen en u raakt hun hart aan. Because we know here there's so many bad influence in this world. Er zijn slechte invloeden van de wereld. But you prepare them to be the generation of light. Maar u bereidt hen voor de generatie van het licht. Shine for you. Schijnen voor u. In the name of Jesus Christ. In Jezus' naam. Amen. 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 Yes, all the young people, they can have also their class. De jongeren kunnen naar een klas gaan. Yeah.
So, now I switch to Indonesian. Ik ga nu Indonesisch spreken. Hope you can understand all. Hopelijk kunt u het allemaal begrijpen. Yeah. Indonesian is very easy. Indonesisch is Very makkelijk. easy. Heel makkelijk. I don't learn, but I can Ik Indonesian. heb het niet geleerd, maar ik kan Indonesisch. Ja. Maar ja, Hollandisch is moeilijk. Ja, zwaar, hè? Zwaar. Nederlands is moeilijk. voor hem dan. Moeilijk, ja. Ya, kita mau dengar firman Tuhan. We willen vandaag het woord van God Kita tahu bahwa horen. tahun ini, Dit jaar. tahun 2022, 2022. kita declare sebagai dengan tema family. We verklaren als thema familie. Amen. Amen. Dan juga kita juga belajar En we leren ook bahwa gereja itu bukan satu institusi, dat kerk geen instituut bukan cuma is, satu klub een club is zelfs, di mana orang Kristen tiap minggu datang ke gereja, waar de christenen elke week elkaar ontmoeten. tetapi Efesus 2 ayat 19 berkata bahwa gereja adalah keluarga Allah. Maar in Efezus 2:19 staat dat de kerk is van God. Ya, God's family. Van Gods Yes. familie. Ephesians 2:19, demikianlah kamu bukan lagi orang asing dan pendatang, melainkan kawan keluarga dari orang-orang kudus dan anggota-anggota keluarga Allah. In Efeze 2 vers 19 staat, zo zijt gij dan geen vreemdelingen en bijwoners meer, maar medeburgers der heiligen en huisgenoten Gods. Jadi kita ini adalah keluarga Allah. Dus wij zijn de familie van God. Ya. Dan kita bisa katakan say to your neighbor, Zegt hij naar je buurman, buurman of buurvrouw, ya. You are my family. je bent mijn familie. You are my family. Je bent mijn Amen. familie, amen. Ya, begitu kita kita percaya Tuhan Yesus, Ik geloof dat de Heer Jezus, langsung kita punya big family. en dan hebben we hier direct een hele grote familie. Langsung kita bilang satu yang lainnya, hey, you are my brother, you are my sister. We kunnen Wow. tegen iemand zeggen, tegen broer of zuster, hey, je bent Ja. mijn familie. Kenapa? Karena kita punya one father. Waarom? We hebben maar Heavenly één Father. vader. Amin. Amen. Ya. Dan hari ini kita belajar tentang committed family. Vandaag leren we over de toegewijde familie. Family yang berkomitmen. Die toegewijd is. Sebagai gereja kita perlu komitmen. En als een kerk hebben wij toewijding nodig. Ya. Dan dalam family itu juga ada komitmen. In de familie is ook toewijding. Dan saya pernah bertamu ke satu family. Ik was op bezoek bij een familie. Dan waktu saya berbesuk itu, dan tiba-tiba mereka ribut. Gitu. Oh, ik was bij een familie op bezoek en ineens was er ruzie. Wow, cut, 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 cut. Nah, saya sebagai tamu di situ toh, Ik was als gast daar. langsung saya nggak enak hati. Oh, ik voelde me niet lekker Ya, daar. langsung saya bilang, excuse me, Ik zei, excuses. saya pulang dulu ya. Ik ga maar eerst naar huis. Karena hè. saya nggak mau ikut campur, itu Ik kan wil er niks urusan mee te maken mereka hebben. atau family kan, suami istri lagi ribut begitu. Want de echtgenoten waren aan het ruzie maken. Dan saya langsung permisi, bye bye. Dus ik vroeg toestemming, ik ga naar huis. Nah, itu karena saya tamu di situ, bukan family. Oh, ik was bezoek daar, geen familie. Tapi kalau saya sama istri saya sedang ribut, Nou, als ik met mijn vrouw ruzie heb, Pak Edi pernah ribut nggak sama istri? ja, Ya. Kalau saya lagi ribut sama istri, cek, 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 cek. als ik ruzie heb, oh, Saya nggak bisa bilang sama istri saya, bye bye. kan ik niet tegen mijn vrouw zeggen, ga daar. Istri saya bilang, sini lu. Oh, ze zei, kom hier, afmaken die. Dan, ya, jadi itulah family. Dat is familie. Ya. Selalu ada gesekan. Het is altijd iets van strubbelingen. So is life, part of life. Dat is het deel van het leven. Tetapi karena kita family, kita komitmen, kita akan tetap terus bersama-sama. We zijn familie, we zijn toegewijd, we blijven bij elkaar. Dan kita akan selesaikan masalah itu bersama-sama. En we beëindigen het probleem Betul? samen. Apalagi kalau yang punya anak, wah ribut kan? Zeker als we kinderen hebben, die hebben Tapi altijd ruzie. besoknya main-main lagi, ketawa-ketawa lagi. Morgen spelen ze toch weer met elkaar. So is family. Zo is familie. Tapi kalau kita tamu, Als we bezoek zijn, ribut ya udah gue tinggal. als er ruzie is, dan gaan we toch weg. Ya, tetapi kita semua di sini bukan tamu, tetapi anggota keluarga Allah. Amin. Wij zijn geen gasten, wij zijn leden van dit gezin. Ya. Dan Is tapi familie. banyak sekali orang Kristen yang datang ke gereja cuma sebagai tamu.
Maar veel christenen komen naar de kerk zoals alleen maar als gast. Mereka rajin ke gereja, tiap minggu ke gereja. Ze komen volledig naar de kerk elke week. Wah, nyanyi juga. Wah. En ze zingen halleluja. Tapi Maar, di dalamnya bukan mental family, maar verbinden zijn ze niet mentaal een familie. mental tamu. Ze voelen zich als gast. Ya, nggak mau komitmen. Ze willen niet toegewijd zijn. Begitu ada masalah langsung kabur. Als er een probleem is, gaan ze weg. Ya. Tapi kita belajar kalau kita mau bertumbuh, Maar wij leren, als we willen gaan groeien, kita harus menjadi anggota keluarga Allah. moeten lid zijn aan een familie van zijn. Van God. Menjadi bagian di dalam family, di dalam gereja. Een deel van de familie zijn in de kerk. Amin. Amen. Ya. Dan hari ini kita akan belajar bagaimana kita menjadi family yang berkomitmen. Vandaag leren we om een toegewijde familie te zijn. Karena komitmen itu perlu sekali Want toewijding is heel goed untuk nodig. kita bisa mencapai sesuatu yang besar. Dan kunnen we iets heel groots bereiken. Ya, kadang-kadang kita suka, aduh capek. Soms zeg je, oei, ik ben zo moe. Tapi karena komitmen, Maar door toewijding, misalnya seorang atletik, zoals iemand als die atleet is, dia harus latihan bangun pagi moet heel vroeg wakker worden. setiap hari supaya dapat medali emas. Dat hij een gouden medaille kan halen als hij vroeg opstaat. Tapi apakah itu gampang? Maar is dat makkelijk? Enggak. Nee. Kadang-kadang waktu bangun pagi udah, aduh ngantuk. Soms als je vroeg wakker wordt, ik heb nog slaap eigenlijk. Ya. Tapi karena komitmen, Maar als door toewijding, bangun juga, gaan we opstaan. latihan, akhirnya dapat Gaan we medali oefenen. emas. Dan krijgen we een Iya. gouden medaille. Kita perlu komitmen untuk keluarga kita supaya kita bisa meraih sesuatu yang luar biasa. En we hebben toewijding nodig, zodat we kunnen opstaan als familie. Nah, kalau gereja sebagai family, kita bisa belajar dari gereja mula-mula. We kunnen dan leren uit de eerste kerken van vroeger. Karena ketika mereka mengalami pencurahan Roh Kudus waktu zaman Pantekosta, Dus waktu hari Pantekosta, toen de Heilige Geest werd uitgestort, toen de eerste Pinksteren. karena Yesus berkata, kalian jangan pergi meninggalkan Yerusalem, Dus Jezus zei, je moet Jeruzalem niet verlaten. tunggu sampai menerima janji Bapa, Wacht tot je de belofte van God hebt ontvangen. the promise of the Father, ya. Belofte van God, ja. Dan mereka tunggu En ze wachten. 1 hari, 2 hari, 1 dag, 2 3 dagen, hari, 3 dagen, ya, 5 hari, 5 dagen, 7 hari. 7 dagen. Menunggu itu bukan pekerjaan yang gampang, Dat is niet makkelijk, dat wachten. sukar. Dat is heel moeilijk. Sampai 10 hari mereka tunggu. 10 dagen hebben ze gewacht. Begitu mereka hari yang ke-10, Op de 10e dag Roh Kudus dicurahkan. wordt de Heilige Geest uitgestort. Dan 120 orang 120 mensen, penuh dengan Roh Kudus. ja, vol van de Heilige Dan Geest. mereka mulai berkata-kata dengan bahasa yang baru. En ze gingen praten in nieuwe talen. Huria pashikenduka prasikandapa kuria takapukapa. Dat is duidelijk, hè. Ya. Dan mereka ngomongnya bukan pelan-pelan. Ze praten niet zachtjes. Ya, enggak. Wah, benar-benar keras sekali, loud. Maar een hele luide stem. Wah, sehingga seluruh kota Yerusalem itu datang dan melihat. Zodat de hele stad Jeruzalem was Mereka gekomen. lihat, oh, ini ya, bala-bala. Deze mensen zijn niet goed You know wijs. bala-bala? Eigenlijk niet. No, actually. Drunken. Ja, niet goed wijs. Ja. Een beetje dronken misschien. Tapi Petrus berdiri. Petrus stond op. Petrus berkhotbah. Hij ging prediken. Petrus bilang, kami, we are not bala-bala. Hij zei niet dronken. Niet gek. Tetapi apa yang kami alami ini karena nubuatan dari kitab Yoel. Maar wat wij ervaren is de profetie van In book of Joel. het boek van In Joel. the last day, God will pour out His Spirit upon all flesh. Op het laatste dag zal de Heilige Geest over alle vlees Your worden son uitgestort. and your daughter will prophesy. Uw zonen en dochters zullen profeteren. And your young men will have vision. En de jonge mensen zullen visie And hebben. your old men will have dreams. En oudere mensen hebben dromen. Wow. Dan kemudian Petrus mulai berkhotbah. En wauw, en Petrus had gepredikt. Dan 3.000 orang bertobat. 3000 mensen hebben zich bekeerd. Saceng 3.000. 3000. Wow, banyak apa enggak?
Is dat veel? Ya, Ja, is toch veel? wow. Wauw. Ini kita ini berapa? Ini baru Ze zijn 1000 niet ya. met z'n hoeveel, ja. Ini baru 1000. Dus Itu 1000. 3000, bayangin. Die tijd 3000 Sekali khotbah. in één Wah, prediking. saya kepengen tuh sekali khotbah. Oh, ik wil 3000 orang bertobat. ooit zo prediken dat 3000 mensen zich bekeren. Dan ketika mereka bergabung, kemudian mereka menjadi gereja. Dus toen ze bij elkaar kwamen, werden ze één kerk. Ya mereka memang bertemu di tempel, di bait Allah. Ze hadden ze ontmoet bij een tempel. Tetapi mereka juga ketemu ya di rumah-rumah. Maar ze ontmoeten elkaar ook bij de huizen. Dan langsung mereka menjadi keluarga. En meteen werden ze een familie. Mereka belajar untuk mengasihi satu yang lainnya. Ze hebben geleerd om elkaar lief te Dan hebben. mereka sangat devoted, committed. En ze voelden zich erg toegewijd. Kita bisa lihat dalam Kisah Rasul 2 ayat 42 sampai 47. Kun je dat lezen in Handelingen 2, 42 tot en met 47. Mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan dan mereka selalu berkumpul untuk memecahkan roti dan berdoa. Maka ketakutanlah mereka semua ya. Sedang rasul-rasul itu mengadakan banyak mujizat dan tanda dan semua orang yang telah menjadi percaya tetap bersatu dan segala kepunyaan mereka adalah kepunyaan bersama dan selalu ada dari mereka yang menjual harta miliknya lalu membagi-bagikannya kepada semua orang sesuai dengan keperluan masing-masing. In Handelingen 2, vers 42 tot 47 staat: En zij bleven volharden bij het onderwijs der apostelen en de gemeenschap, het breken van het brood en de gebeden. En er kwamen vrees over alle ziel en vele wonderen en tekenen geschiedden door de apostelen. En allen die tot het geloof gekomen en bijeen vergaderd waren, hadden alles gemeenschappelijk. En telkens waren er die hun bezittingen en haven verkochten en ze uitdeelden aan allen die er behoefte aan hadden. Ya, berikutnya ya. Volgende. Dengan bertekun dan dengan sehati mereka berkumpul tiap-tiap hari dalam bait Allah. Mereka memecahkan roti di rumah masing-masing, saling bergilir dan makan bersama-sama dengan gembira dan dengan tulus hati sambil memuji Allah dan mereka disukai semua orang dan tiap-tiap hari Tuhan menambah jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. In Handelingen 2 vervolg staat: En voortdurend waren ze elke dag eendrachtig in de tempel, braken het brood aan huis en gebruikten hun maaltijden met blijdschap in eenvoud des harten. En zij loofden God en stonden in de gunst bij het gehele volk. En de Heere voegde dagelijks toe aan de kring die behouden werden. Wow, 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 wow. Wauw, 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 wauw. Ini gereja mula-mula. Dat is de eerste kerk. Bagaimana mereka benar-benar saling ya berkomitmen satu yang lainnya. Dus hoe kunnen we zien dat ze echt toegewijd zijn ten opzichte van elkaar. Dan hari ini ya, kita belajar tentang the committed family. Vandaag leren we over de toegewijde familie. Saya mau sharing 4 poin dari ayat ini apa yang perlu kita komitmen sebagai family. Ik wil 4 punten delen uit deze verzen die ik met jullie wil delen. Ya. Sebenarnya banyak hal yang kita bisa belajar dari ayat ini tapi kita ambil 4 poin saja. Er zijn eigenlijk veel dingen die we kunnen leren van deze versen, maar ik neem er 4 uit. Kalau kebanyakan nanti nggak pulang. Als er 4 zijn, dan kunnen we naar huis gaan. Yang pertama, Het eerste. di dalam ayat 42 dikatakan mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul. In vers 42 staat: En ze bleven volharden bij het onderwijs der apostelen. Jadi mereka berkomitmen dalam firman Tuhan. Ze waren toegewijd aan Gods woord. Zaman dahulu mereka belum punya Bible. Destijds lazen ze nog geen Bijbel. Mereka punya cuman Old Testament. Hadden ze alleen maar het Oude Testament. Mereka cuman punya pengajaran dari Yesus yang mereka ingat. Alleen maar wat Jezus zich herinnerde. Dan rasul-rasul mengajarkan kembali kepada mereka. En de apostelen die leerden het steeds weer. Dan mereka bertekun belajar firman Tuhan. En ze terus. volharden in het leren. Nah ini yang kita perlu sebagai family. Dit hebben we nodig als familie. Kita perlu berkomitmen pada kebenaran firman Tuhan. We moeten toegewijd zijn aan de waarheid van het woord van God. 100%. 100%. Jangan cuma 90% saja. Niet alleen maar 90%. Karena banyak gereja sekarang sudah berkompromi dengan filosofi manusia. Want veel kerken
maken al compromissen met de filosofie van de mens. Oh, kita perlu firman Tuhan, tapi kita perlu juga filosofi manusia. We hebben het woord van God nodig, maar ook de filosofie van de Tapi mensen. kalau kita mau kuat sebagai gereja, Als we sterk zijn als kerk, sebagai family, als een familie, kita harus berkomitmen di dalam firman Tuhan 100% bro. moeten we toegewijd zijn 100% aan het woord van God. Amin. Amen. Haleluya. Nah, Haleluya. dan jadi kita sebagai anggota keluarga Allah, Wij als leden van de familie van deze van kita God, pun juga harus mengenal kebenaran. moeten we de waarheid ook kennen. Ya, bagaimana kita tahu kebenaran? Hoe kunnen we die waarheid? Sekarang kita udah punya Alkitab. Nu hebben we de Bijbel. Wow, baca firman Tuhan sehingga kita mengerti kebenaran. Lees uit het woord van God, zodat we kunnen begrijpen. Sehingga kalau kita ketemu, Als we elkaar ontmoeten, kita bisa saling sharing satu sama lain dengan firman Tuhan. kunnen we met elkaar delen. Dan udah menjadi satu kebiasaan buat kita. Het wordt een gewoonte voor ons. Kalau kita ketemu, Als we elkaar ontmoeten, atau kita teleponan, of we elkaar bellen, atau kita WhatsApp, of met elkaar kita whatsappen. tanya, hey bro, hey sis. Hey broer, hey zus, Ya. Toch. Do you already read the Bible today? heb je vandaag al de Bijbel gelezen? Wow, udah satu kebiasaan buat kita harusnya. Het moet eigenlijk gewoonte voor Kenapa? ons zijn. Karena kita Waarom? adalah family yang berkomitmen dalam firman Tuhan. Omdat wij een familie zijn die toegewijd is aan het woord van God. Terus kita nggak malu kalau kita bilang, wah sorry, gua belum baca firman Tuhan, ketiduran, En je niet verlegen dan als je zegt, sorry, ik heb het woord van God nog niet gelezen, ik heb me verslapen. capek, Ik ben moe, sibuk. ik heb het druk. Kita nggak usah malu karena kita family. Sorry? Kita tidak usah malu. Wij hoeven niet verlegen te zijn in de familie. Dan kita bisa berkata, oh kamu belum baca, nggak apa-apa, nih saya sharing nih. Ya. Oh, maar ik heb het nog niet gelezen, dat is niet erg. Saya udah baca ini, saya sharing. Ik zal het delen, ik heb dit al gelezen, ik zal het met jou delen. Wah terima kasih. Oh, dank u wel. Haleluya. Ya. Halleluja. Dan jadi satu kebiasaan juga buat kita, bukan cuma kita nanya, kamu udah baca firman Tuhan nggak? Tapi kita bisa tanya, kamu sudah meditasi firman Tuhan atau belum? Niet alleen maar dat je het woord hebt gelezen, dan heb je het overpeinst ook dat woord. Karena Tuhan ajarkan bukan cuma kita baca firman Tuhan, tapi biar firman Tuhan baca kita. Wordt niet dat wij alleen maar het woord lezen, maar dat het woord ook ons leest. Ya. Ya. Kalau cuma baca firman Tuhan, mungkin cepet. Als we het woord van God lezen, dan doen we het misschien snel. Jangan kamu khawatir. Wees niet bezorgd. Ya. Cepet dong. Dat is toch snel? Jangan kamu khawatir. Oh, Wees niet bezorgd. selesai. Klaar. Tapi kalau firman Tuhan baca kita, Maar als het woord ons leest, kamu khawatir. ben je bezorgd. Aku tahu kamu ada khawatir. Ik weet dat je bezorgd bent. Khawatir masa depan. Bezorgd over de toekomst, Khawatir ada perang ya. over oorlog, Khawatir pandemi. over de pandemie ben je Jadi bezorgd. kita bukan cuma sekedar membaca firman Tuhan, tetapi kita harus meditasi firman. Niet alleen maar dat woord gelezen, maar ook gaan overpeinzen. Membiarkan firman Tuhan itu membaca kita harus terbuka. We moeten gewoonte van maken dat het woord overpeinst en open worden. Ya. Dan juga melakukan firman Tuhan. En dat ook uitvoeren. Dan biar kita sebagai anggota keluarga Allah, kita encourage satu sama lainnya. En dat wij als lid van de familie elkaar bemoedigen. Untuk kita mau hidup di dalam kebenaran. Omdat we willen leven in de waarheid. Ada satu ayat yang berkata Er is demikian. één vers wat zegt, Seorang kawan memukul dengan maksud baik, tapi seorang lawan mencium secara melimpah-limpah. Yes, siap tadi. Spreuken 27:6 staat, oprecht gemeend zijn de wonden door een vriend geslagen, maar overvloedig zijn de kussen van een vijand. Kita mikir, Waar gaat dat nou ini apa over? nggak terbalik ini? Is dat niet omgedraaid? Biasanya kawan itu kan mencium. Gewoon, een vriend geeft jou een kus. Musuh itu memukul. Een vijand slaat jou, Tapi ini kawan mukul. maar je vriend die slaat jou. Kita bilang, lu kawan apa bukan sih? Ben je Kamu mijn vriend of memukul hoe zit dat gue?" nou? Dat snap ik niet. Ya. Cium dong. Geef mij een zoen. Tetapi ini adalah kawan yang benar-benar mau supaya kita hidup dalam kebenaran. Maar deze vriend wil echt dat wij leven in de waarheid. Kawan yang tidak sekedar tutup mata ketika kita berbuat kesalahan Die dan niet dosa. zijn ogen sluit als wij zonde begaan. Tetapi seorang kawan yang berani berkata, "Hei, apa yang kamu lakukan itu tidak betul." Maar een vriend die durft te zeggen, hey, wat jij doet is niet goed. Tapi kita koreksi dengan kasih. Wij corrigeren hem of haar met liefde. Amin. Amen. Pertanyaannya
adalah apakah kita bersedia dikoreksi atau tidak? De vraag is, zijn wij gereed om gecorrigeerd te worden? Kebanyakan kita cuma mau dicium. We willen alleen maar soms zijn we zoenen krijgen. Begitu dikoreksi, marah. Als we gecorrigeerd worden we boos. Putus hubungan. Maar geen verbintenis meer. Ja, ja. Ya. Tetapi kita pun juga harus terbuka dan membiarkan kawan kita itu mengkoreksi kita. Maar we moeten ook open zijn en laten toestaan dat onze vriend ons wil corrigeren. Ya. Dan kalau kita dapat impresi dari Tuhan, Als we een impressie van God ontvangen, nah teman yang baik itu akan tanya, bener lu dapat dari Tuhan? Lu buat atau lu buat? die goede vriend zal zich afvragen, Dari is dat, Tuhan atau hantu? is dat echt van God of van een spook? Ya, itu teman yang baik yang benar-benar bukan karena mereka nggak suka sama kamu, justru karena mereka mengasihi kamu, mereka mau memprotek kamu. Juist omdat hij van jou houdt of willen hij jou beschermen. Dan seorang kawan yang bisa berkata, hei anak-anak kamu nggak beres. Oh, een vriend durft te zeggen, jouw kinderen gaan niet goed mee. Oh oke aja, enggak. Saya ngelihat ada yang nggak beres. Dan zou jij zeggen, ja het gaat wel goed. Nee, ik zie dat het niet goed gaat. Rokok, main minum-minum. Ze roken en ze drinken. Dan kita maukah, beranikah kita menjadi kawan demikian yang share tentang kebenaran? Willen wij zo'n vriend zijn die alles deelt met zijn vrienden? Ya. Kalau ada tiba-tiba salah satu dari kita berkata, ya, hey, ya, minggu depan saya akan menikah. Als iemand van je in het midden zegt, hey, volgende week ga je trouwen. Ya. Hah, kamu mau menikah? Hè, ga je trouwen? Minggu depan? Volgende week? Sama siapa? Met wie? Ya. Saya mau menikah sama Jack. Ik wil trouwen met Jack. Jack? Jack? Siapa itu Jack? Wie is dat nou weer, Jack? Ya, kita nggak kenal Jack. Wij kennen hem Oh ya helemaal niet. memang, lu orang nggak kenal Jack karena baru 1 minggu yang lalu saya kenal sama Jack di kebun binatang. Ik heb hem pas ontmoet een week geleden in de dierentuin. Ya. Oh ya, Ja? baru 1 minggu Pas 1 week? ketemunya di kebun binatang lagi. Heb je ontmoet in de dierentuin? Wow, menikah. Wil je nu al trouwen? Oh my gosh. Oh jee, oh jee, oh jee. No way. Dat gaat toch niet? Enggak, saya mau nikah. Nee, ik wil trouwen. Saya sayang sama dia. Ik hou echt van Dia juga hem. sayang sama saya. En ook wederzijds. No. Kalau temen yang benar-benar En de goede kita vriend zegt, berkata, nee. kita pukul dia. We slaan hem. Ya. Hey, nikah itu bukan perkara gampang. Huwelijk is geen iets makkelijks. Kamu harus tahu dia benar-benar, dia dalam Tuhan apa enggak, Moet- sungguh-sungguh apa Je moet enggak, hem of haar echt goed te kennen, of hij ook in de Heer is of dan niet. sebagainya. Enzovoort, enzovoort. Kita perlu family yang kayak begitu. We hebben familie nodig die zo is. Amin. Amen. Yang berani, Die ya, durft. berkomitmen di dalam kebenaran. Toegewijd aan de waarheid. Karena setiap daripada kita Is er iemand van hier? itu punya blind spot. Even een zwakte? Ya. You know blind spot? Ja. Ya. Blind spot. Di mana kita sendiri nggak bisa melihat punggung kita. Wat wij zelf niet zien op onze rug. Setiap daripada kita. Ieder van ons heeft dat. Entah kita itu udah lama Kristen, Of we nu al lang christen udah zijn, jadi pendeta, voorganger, udah hebat dan sebagainya. Kita semua punya blind spot. of geweldig zijn. Iedereen heeft een zwakte. Karena itu kita perlu sesuatu yang lainnya yang bisa melihat belakangnya kita. Dan hebben we toch iemand nodig die onze zwakte kan zien. Ya, saya tahu, hey, ini nggak oke. Hey, ik weet, dit is niet goed. Amin. Amin. Ya. Yang kedua, Ten kita tweede. perlu berkomitmen di dalam persekutuan, fellowship. Ten tweede moeten we toegewijd zijn aan de gemeenschap. Persekutuan aslinya itu koinonia, artinya fellowship. Het woord voor gemeenschap is koinonia, betekent dus gemeenschap. Di ayat 42 dikatakan mereka bertekun dalam pengajaran rasul-rasul dan dalam persekutuan. In vers 42 staat, en zij bleven volharden bij het onderwijs der apostelen en de gemeenschap. Dan gereja mula-mula mereka bertemu setiap hari. En de eerste kerken die ontmoeten elkaar dagelijks. Wow, luar biasa. Dat is buitengewoon. Dan dikatakan juga mereka makan bersama-sama. En ze aten ook samen. Memecahkan roti bukan kaca ya.
roti. Ya. Ze braken het brood, niet glas. Memecahkan kaca rumah bukan, memecahkan roti di Ja, ze rumah. braken het brood. Dan apa yang maksud memecahkan roti itu bukannya seperti ya little bread and little wine begitu. Wat betekent dat? Het is niet alleen maar een stukje brood of een beetje wijn. Tetapi mereka benar-benar makan bersama. Maar ze aten echt Wow. samen met elkaar. Nyam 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 nyam. Samen genieten van het eten. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ya, itu yang kita lakukan habis ibadah. Dat deed. Ya. Dat ze straks wat doen na de dienst. Dan mereka belajar dari Tuhan Yesus. Dat hebben ze geleerd van de Heer Jezus. Karena Tuhan Yesus itu senang makan. Want de Heer Jezus houdt ook van eten. Di mana-mana dia makan, dia makan, dia makan, makan. Waar hij was of is, daar ging hij eten. Sampai orang tanya sama Yesus, nggak puasa? Oh, vragen de mensen aan hem, ga je niet vasten? Murid-murid kamu juga nggak puasa? Oh, je leerlingen gaan ook Yesus niet bilang, vasten. selama ada pengantin, mereka tidak puasa. Tapi satu saat pengantin akan diambil dan mereka akan berpuasa. Zolang er bruid is er geen niet gevast. Maar als de bruid weggenomen wordt, dan pas zullen we vasten. Yesus makan dengan tax collector. Yesus makan dengan prostituut. Dengan orang-orang berdosa. Jezus zat aan tafel met de zondaren, met de prostituees, Ya. met de belastingontvanger. Kalau Yesus tidak diundang makan, Hij werd niet uitgenodigd. dia mengundang dirinya sendiri. Hij nodigde zichzelf uit. Dia jalan, Hij wandelde. terus dia bilang, Zakheus turun, aku mau ke rumah kamu untuk makan di rumah kamu. Hij zei, Zacchaeus, kom nou weer, ik wil bij jou thuis eten. Bahkan ketika Yesus mati dan bangkit, Toen Jezus overleden was en weer opgestaan was, sebenarnya nggak perlu makan karena sudah pakai tubuh kebangkitan. eigenlijk hoefde hij niet te eten, want hij had al Tapi lichaam van de opgestaan. dia masih makan. Maar hij had nog Makan ikan steeds bakar. gebakken vis, Ya, fish. Ya, barbecue fish. barbecue vis. Wow. Wauw. Bahkan nanti di surga Straks in de hemel kita juga akan makan bersama-sama di zullen we dalam samen gaan eten. ya pesta Een feest. pernikahan anak domba Allah. Van de lam van God. Wow. Ya. Wauw. Mereka itu berfellowship, mereka makan bersama-sama. Ze hebben gemeenschap en ze aten met elkaar. Dan kita pun juga harus belajar, bukan belajar makan. Saya tahu kalian semua jago makan nih. Belajar berfellowship. We moeten eten. Ja, ik weet dat jullie ook van eten houden, maar we moeten toch gemeenschap hebben. Ya, maksudnya fellowship itu benar-benar dengan real, genuine fellowship, not the fake one. We moeten echt de gemeenschap hebben, niet de nagemaakte gemeenschap. Bukan yang palsu gitu. Karena zaman sekarang orang merasa, oh iya, saya temenan kok sama dia di Facebook, temenannya, di Instagram, Oh, temenannya. Ik heb het ontmoet bij Facebook of bij Instagram. Tapi benar-benar kita itu berfellowship. We moeten echt gemeenschap hebben. Bukan cuma kasih jempol-jempol gitu doang. Niet alleen maar Atau de duim like geven begitu. of likes. Tapi bisa kita ketemu satu sama yang lainnya. We moeten elkaar ontmoeten. Ya. Di dalam Ibrani 10 ayat 25, janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita yang dibiasakan oleh beberapa orang, di mana kita saling menasehati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. In Hebreeën 10 vers 25 staat: wij moeten onze eigen bijeenkomst niet verzuimen, zoals sommigen dat gewoon zijn, maar elkander aansporen en dat des te meer naarmate gij de dag ziet naderen. Nah, ini nasihat Dit is een advies supaya kita jangan absen daripada pertemuan-pertemuan kita. dat we niet afwezig zijn van onze bijeenkomsten. Tapi semakin kita giat, apalagi di akhir zaman ini. Maar zeker op deze dag, als wij actief zijn, Sekarang akhir zaman bukan? is het nu einde tijd? Ja, Ya, ja. the end of the end time. Dit is de eindtijd. Ya, the end of the end time. Het einde van de eindtijd. Ya, jadi kita harus semakin lagi giat di dalam fellowship kita, Ya, moet- dalam pertemuan. We moeten dan actief zijn in onze gemeenschap. Jangan seperti orang-orang lain yang membiasakan nggak datang. Niet als andere mensen die gewoonte maken om niet te Ya, komen. dibiasakan. Ya, begitu hujan dikit aja, nggak datang. Als er een beetje regen is, komen ze Biasaan. niet. Ya. Gewoontelijk. Padahal hujannya baru 2 tetes doang. Udah nggak datang. Alleen maar 2 druppeltjes, komen ze Ya. niet. Terus kemudian kalau hujan nggak datang, tapi kalau sunshine nggak datang juga. Maar ja, het regent, Ja. komen ze niet. Maar als de zon schijnt, komen ze ook niet. Mooi, lekker weather, Hmm. weather. Hmm. Ya, is mooi saya weer. mau jalan-jalan,
Ik wil wandelen. Wow, shopping dan Ik wil sebagainya. winkelen en Mau cuci enzovoort. mata. Oh, cuci mata. Iya, mata dicuci. Hujan nggak datang, ya. Matahari bersinar nggak datang, Bij regen, bij zonneschijn komen ze niet. ya tuh. Begitu sakit dikit, padahal cuma ya pilek dikit gitu ya, nggak datang juga. Ze zijn een klein beetje verkouden, komen ze al niet. Begitu seger nggak datang juga. Oh, saya mau jalan-jalan karena saya lagi sehat nih, seger. Mau pergi belanja, ada unbidding. En dan zijn ze beter en dan komen ze nog niet. En dan willen ze naar de winkel gaan aanbiedingen halen. Sakit dikit nggak datang, sehat nggak datang. Een beetje ziek, gezond, komen ze toch niet. Lu maunya apa sih? Wat wil je toch? Ya, jangan jadikan kebiasaan. Laat dat geen gewoonte zijn. Karena ketika kita miss pertemuan-pertemuan itu, Als we dus niet elkaar ontmoeten, seperti kayak Thomas, net als Thomas. ketika mereka bertemu, Tuhan hadir, Thomas nggak ada, Thomas nggak percaya, masa Yesus ya. bangkit? Toen ze elkaar ontmoetten, was Thomas niet daar aanwezig. Hij Dan geloofde dat niet. dia miss sesuatu. Hij had iets gemist. Ya. Coba usahakan, datanglah di Doe. dalam ibadah-ibadah kita. Doe moeite om in de dienst te komen. Ya memang saat ini ada sarana digital lewat YouTube, lewat live streaming. Tegenwoordig kunnen we ook livestreaming volgen via YouTube. Itu jadi sering kan jadi alasan orang untuk nggak mau datang, jadi males. Oh nggak usah, saya lihat aja live streaming. Dat kan een reden zijn om niet te komen tijdens de dienst. Want we kunnen toch. Kalau memang kita benar-benar nggak bisa datang, Als we- live stream atau kejauhan, oke live streaming jadi opsi. Als we echt niet kunnen komen en goede reden hebben, dan kunnen we altijd naar de livestream kijken. Tapi kalau memang kita bisa datang, datanglah karena kita akan menikmati the real fellowship. Als je kan komen, moet je komen. Dan kun je de echte gemeenschap ervaren. Apa Asien? Saya lihat di YouTube juga cukup. Oh, als ik op YouTube kijk, als je, dan is het toch al genoeg. Ya udah nanti jangan kaget ya kalau pas mau masuk surga Yesus bilang ya kamu lihat aja di YouTube ya. Oh, dan straks in de hemel kom je aan en Jezus zegt, je hebt alleen maar YouTube gekeken. Nggak usah masuk surga, kamu di neraka aja lihat Oh. YouTube Oh di jee, surganya, oke? je hebt YouTube gekeken, je mag niet de hemel gaan. Amsyong Je lo. moet naar de hel gaan. Oh jee, oh jee. Nah, ketika kita fellowship, ketika kita datang, Als we bij de gemeenschap komen, ya, perlu juga kita terbuka. moeten we open zijn. Ya, karena kalau nggak terbuka, kita cuma datang, he, Want als we niet open zijn, dan komen we en dan, Di dalam 1 Yohanes 1 ayat 7, tetapi jika kita hidup dalam terang, sama seperti dia ada dalam terang, maka kita beroleh persekutuan seseorang dengan yang lain. Darah Yesus anaknya itu menyucikan kita daripada segala dosa. In Johannes 1 vers 7 staat, maar indien wij in het licht wandelen, gelijk hij in het licht is, hebben wij gemeenschap met elkander. Yesus adalah terang. En het bloed van Jezus zijn zoon reinigt ons van alle zonde. Jezus is het licht. Yesus adalah terang. Ja. Dan kita harus hidup di dalam terang. Wij moeten leven in het licht. Artinya kita harus belajar terbuka. We moeten dan leren om open te zijn. Sehingga kalau kita belajar terbuka, maka kita akan menikmati benar-benar fellowship itu, persekutuan itu. Als wij open zijn, kunnen we echt genieten van deze gemeenschap. Kalau kita datang tapi nggak terbuka, kita tidak akan mengalami kuasa fellowship itu. Als wij komen en we zijn toch niet geopend, kunnen we dat niet allemaal ervaren. Apa itu kuasa fellowship itu? Wat is de kracht van de gemeenschap? Yaitu segala dosa kita bisa disucikan oleh darah Yesus. Alle zonden kunnen dan gereinigd worden door het bloed van Jezus. Wow, Wauw, luar biasa. Ya. buitengewoon. Dan kita perlu share, benar-benar komitmen untuk membagikan waktu kita bersekutu We bersama-sama. moeten echt toegewijd zijn om dit allemaal te kunnen delen. Ya memang kita semua adalah Mr. and Mrs. Busy. We zijn de meneer en mevrouw druk. Ya. Tetapi kita harus buat waktu. Maar wij moeten tijd maken. Yang orang tua punya anak, punya pekerjaan, punya urusan rumah tangga, Ouders hebben werk, hun kinderen, huishouden. banyak kerjaan memang. Veel werkzaamheden, dat Tapi klopt. kita harus komitmen, saya mau berfellowship dengan keluarga saya. Nou, we moeten toegewijd zijn. We willen dus deelnemen aan de gemeenschap. Ya. Dan terutama juga berfellowship, ya, menyediakan waktu, bukan cuma waktu senang, tetapi juga waktu susah. In de gemeenschap hebben we niet alleen maar leuke tijden, maar ook slechte tijden, verdrietige Seperti tijden. teman-temannya Ayub.
Dat is de vrienden van Job. Ya. Dan sering kali kita mendengar khotbah bahwa teman Ayub itu payah, jelek. We horen over een prediking dat de vrienden van Job zijn niet goed. Dan hari ini saya mau berikan sedikit balance. Ik wil een beetje een balans maken in deze Ya, zienswijze. teman-temannya Ayub itu nggak oke, amsyong, Ja, dat parah. klopt wel. De vrienden van Job zijn niet zo goed bezig In the last part. in dit laatste gedeelte. Tapi pertama-tamanya in the first part, Maar het eerste gedeelte waren ze goed. mooi. Mooi. Ya. Coba kita lihat. Laten we gaan lezen. Dalam Ayub 2 ayat 11 sampai 13. Ketika sahabat Ayub mendengar kabar tentang segala malapetaka menimpa dia, maka datanglah mereka dari tempatnya masing-masing, yakni Elifas orang Teman dan Bildad orang Suah serta Jofar orang Nama. Mereka bersepakat untuk mengucapkan bela sungkawa kepadanya dan menghibur dia. Ayat 12, ketika mereka memandang dari jauh, mereka tidak mengenalnya lagi. Lalu menangislah mereka dengan suara nyaring. Mereka mengoyak jubahnya dan menaburkan debu ke kepala terhadap langit. Lalu mereka duduk bersama-sama dia di tanah selama 7 hari 7 malam, seorang pun tidak mengucapkan sepatah kata kepadanya. Kenapa? Karena mereka melihat bahwa sangat berat penderitaannya. In Job 2 vers 11 tot en met 13 staat: Toen nu de 3 vrienden van Job hoorden van al het leed dat hem getroffen had, kwam ieder van hen uit zijn woonplaats. De Temaniet Elifas, de Suchiet Bildad en de Naamatiet Zofar. En zij kwamen volgens afspraak bij elkander om hen te gaan beklagen en te troosten. Toen zij van verre hun oog ophieven, herkenden zij hem niet. Ze verhieven hun stem en weenden, scheurden hun mantels en strooiden stof op hun hoofd, hemelwaarts. En zij zaten bij hem op de grond 7 dagen en 7 nachten. Niemand sprak tot hem een woord, want zij zagen dat zijn smart zeer groot was. Wow, ini yang 3 teman Ayub lakukan. Dit is wat die 3 vrienden van Job hebben gedaan. Ketika mereka melihat berita di CNN tentang apa yang terjadi di Ayub. Dus toen ze het bericht over CNN hadden gezien over wat met Job was gebeurd, Mereka langsung datang dari tempat yang berbeda-beda. kwamen ze meteen van waar ze vandaan kwamen naar Job toe. Dan ketika mereka melihat Ayub, wow, mereka tidak bisa mengenali lagi. En toen ze Job zagen, herkenden ze hem niet meer. Mereka nangis. Ze huilden. Mereka nggak tahu lagi mau ngomong apa. Ze wisten niet meer wat ze moesten Dan zeggen. mereka duduk bersama dengan Ayub, kasih debu, En ze zaten samen met Job berduka. en Ya. waren in verdriet. 7 hari, 7 malam lamanya. 7 dagen en 7 nachten lang. Wow. Ya. Selama saya menjadi hamba Tuhan, Zolang ik dienaar van God ben, saya juga belajar sesuatu. heb ik iets geleerd. Semakin berat penderitaan orang, Hoe zwaar ook het verdriet van de mens ook is. semakin sedikit kata-kata yang diperlukan. Alleen maar weinig woorden zijn daar nodig. Ya. Semakin besar penderitaan orang, Hoe groot ook het verdriet is van een persoon, semakin sedikit kata-kata untuk menghibur orang itu. zijn er maar weinig woorden nodig om diegene te troosten. Yang mereka perlukan adalah kehadiran kita. Wat ze nodig hebben is jouw aanwezigheid. Ini yang saya sebut the ministry of presence. Dit is de ministerie van de aanwezigheid. Ya, ministry of aanwezigheid. Ja. Di mana kita cuma hadir saja. We zijn alleen maar aanwezig. Seperti firman Tuhan berkata, ya, bersukacita dengan orang bersukacita, menangislah dengan orang menangis. Zoals het woord van God zegt, je moet blij zijn met iemand en je moet ook verdrietig zijn met iemand. Dan cuma mengatakan, I care for you. En alleen maar te zeggen, ik zorg voor jou. What happened in your life is really matter for me. Wat met jou is gebeurd, raakt mij ook. Ya. Dan kita nggak usah ngomong apa-apa. We hoeven niks anders meer te zeggen. Duduk bersama-sama. Samen zitten. Wow. Nggak ada. Di sini juga nggak ditulis mereka makan apa enggak kan? Hier staat niet geschreven dat ze ook samen gaan eten. Nah, ya. Menurut saya sih mereka nggak makan. Ah. Karena nggak ada Liverando kan zaman dulu apps itu segala. Toen was er geen bezorging van eten. Nah, ya. Kita mungkin bisa duduk sama-sama nggak ngomong apa-apa karena kita semuanya pada sibuk sama smartphone. We kunnen misschien wel met elkaar gaan zitten, maar we zijn nog bezig met onze telefoons. Tapi ini belum ada smartphone.
In die tijd was het nog 7 niet. hari, 7 malam lamanya. 7 nachten, 7 dagen lang. Wow. Wow. Ya. Kita perlu seorang teman yang bisa menemani kita juga di saat-saat yang berat. We hebben iemand nodig als vriend die bij ons kan zijn in zware tijden. Saya masih ingat satu kesaksian dari Pastor Rick Warren. Ik kan een getuigenis herinneren van pastoor Rick Warren. Mungkin Bapak Ibu sudah tahu kalau anaknya itu meninggal bunuh diri. Het kind van die Rick had zich zelfmoord gepleegd. Ya, dan Rick Warren salah satu hamba Tuhan yang terkenal. En Rick Warren is Amerika een dienaar dan di van God, dunia. heel bekend in de wereld. Dia shock, Hij was in shock. anaknya bunuh diri Zijn kind had dus zelfmoord gepleegd. karena ada gangguan jiwa. Het was een aanval van de geest. Ya. Dan Een ketika geest. itu teman-temannya yang dari gereja En de vrienden van zijn kerk datang, kwamen bij hem, cuman memeluk dia saja. gingen hem omhelzen. Mereka nangis dalam pelukan temannya. Ze huilden terwijl ze hem Dan omhelsden. temannya nggak ngomong apa-apa. Zijn vrienden zeiden niks. Dan temannya cuma bilang gini, Ze zeiden alleen maar dit. we don't let you alone in this night. We laten je vandaag, deze avond niet alleen. Kita akan temanin kamu. We zullen jou vergezellen. Wow. Ya, seringkali kita berkata, saya nggak tahu mau ngomong apa, nggak tahu mau ngomong apa. Meestal zeggen we wel, ik weet niet wat je moet zeggen in die You don't situatie. need to say anything. Je hoeft niks te zeggen. Be there. Alleen maar aanwezig zijn. Amen. Amen. Karena seringkali orang-orang yang dalam penderitaan, mereka bilang, I don't need your advice. Want I don't need your teaching. de mensen die in lijden zijn, die zeggen dan, ik heb jouw advies niet nodig, jouw leren niet Ja. nodig. Mereka dalam in deep grief. Ze hebben heel veel verdriet. Ya, dan kita hanya perlu menemani dia, berkata, I'm your brother, I'm your sister. Het is alleen maar nodig dat we bij hem zijn. Dat we I zeggen, am with you. ik ben jouw broer, ik ben jouw zuster. Amin. Ik ben Ya. bij jou. Yang ketiga, Ten derde, mereka juga berkomitmen di dalam prayer, dalam doa. we zijn ook toegewijd aan het gebed. Ya. Karena mereka berkumpul dan mereka juga berdoa. Karena mereka berkumpul dan berdoa. Ja, ze bleven volharden bij het onderwijs der apostelen en de gemeenschap, het breken van het brood en de gebeden. Mereka berkumpul dan bukan gosip, En ze gingen niet roddelen, berdoa. maar bidden. Haleluya. Halleluja. Ini kita perlu ya, doa itu bukan cuma seperti kayak klise Het gebed is geen cliché atau cuma lip service of een lippendienst. atau kita udah nggak tahu lagi mau ngomong apa, hanya gue doain lu deh. I pray for you. En je weet niet wat je moet zeggen, maar dan zeg je tegen die persoon, ik bid wel voor jou. Bukan cuma sekedar emoji yang kita Een emoji van het teken van het gebed. kirimkan, tapi benar-benar kita berdoa. Maar dat je echt voor die persoon gaat bidden. Ya. Ja. Ya. Bukan cuma lip service, tapi benar-benar kita doa. Dus niet lippendienst, maar echt voor die persoon bidden. Semua orang Kristen tahu ada kuasa dalam doa. Iedereen weet dat er macht is in het gebed. Tapi kita tidak sungguh-sungguh memakai kuasa itu dalam hidup kita. Maar wij gebruiken soms die kracht niet in ons leven. Kita enggak benar-benar membawa saudara kita, apalagi yang di dalam penderitaan, di dalam doa. Soms brengen we die broeder of zuster niet in het gebed. Gereja mula-mula mereka berdoa. In de eerste gemeente hebben ze gebeden. Petrus dalam penjara, mereka berdoa. Petrus was gevallen, werd voor hem gebeden. Dan terjadi sesuatu. En er gebeurde iets. Dan mereka diintimidasi Ze werden geïntimideerd. oleh imam-imam besar. Jangan lagi sebut-sebut nama Yesus. Kalau enggak gua kepret lu. De grote priesters, dan anders krijg je pak slaag. Tapi mereka berdoa. Maar ze baden. Ya, Kisah Rasul 4 ayat 31. Kisah Rasul 4 ayat 31. Ketika mereka sedang berdoa, goyanglah tempat mereka berkumpul itu. Mereka semua penuh dengan Roh Kudus. Lalu mereka memberitakan firman Allah dengan berani. Handelingen 4 vers 31 staat. En terwijl zij baden, werd de plaats waar zij vergaderd waren bewogen. En ze werden allen vervuld met de Heilige Geest en spraken het woord Gods met vrijmoedigheid. Wow, saya kepingin sekali untuk melihat kuasa doa yang menggoncangkan. Dat wil ik echt zien, dat de gebeden dit allemaal bewogen laat worden. Yang menggoncangkan tempat kita berdoa, yang menggoncangkan surga dan neraka juga. Dat de hemel en hel bewogen worden.
Karena itu, mari kita berdoa. Dus laten we gaan bidden. Ya, jangan seperti kayak Simpson atau Samson bahasa Belanda. Ja, Simpson, laten we niet als Samson zijn. Ya. Di Alkitab mencatat Samson hanya berdoa 2 kali. Want in het woord staat dat Samson alleen maar 2 keer bad in zijn leven. Yang pertama ketika dia sudah capek sekali. De eerste keer toen hij heel moe was van het vechten. Dengan tulang dari donkey. Van een bot van een ezel. Hanya capek sekali. Toen was hij heel moe. Terus dia berdoa, Tuhan, mau biarkan aku mati. God, dat ik dood kan gaan. Ya. Dia berdoa sekali. Hij bad. Terus yang kedua, dia berdoa ketika di akhir hidupnya. En ten tweede bad hij op het einde van zijn leven. Dia minta, Tuhan sekali ini saja, beri aku kekuatan. Op dit moment alleen, Vader, geef mij kracht. Dan kematiannya itu membunuh banyak orang Filistin, lebih banyak daripada waktu dia hidup. En door zijn dood gingen veel mensen ook overlijden. Apa yang kita bisa belajar? Wat kunnen we daaruit leren? Jangan seperti Simpson. Laten we niet als Samson zijn. Kalau kepepet baru berdoa. Pas als je in de nauw bent, Ja, ga je bidden. Ya. Ja. Ya. Kalau udah terakhir kali udah nggak tahu apa-apa, baru berdoa. Als op laatste, je weet het niet meer, ga je bidden. Kenapa nggak berdoa dari awalnya? Waarom ga je niet bidden van het begin af aan? Apa yang kita bisa belajar dari Simpson? Wat kunnen we leren van Samson? Ya. Ketika dia mati, dia berdoa dan mati, ya, dia membunuh orang Filistin lebih banyak ketika dia hidup. Op het moment dat hij overleed, gingen ook veel Filistijnen ook dood. Kuasa doa Dat is het gebed, de kracht van het gebed van itu hem. lebih powerful Zeer daripada krachtig dengan kekuatan kita sendiri. dan onze eigen kracht. Amin. Amen. Biar kita menjadi family yang saling mendoakan satu yang lain. Laten we familie zijn die voor elkaar bidt. Dan terakhir, En ten laatste, mereka berkomitmen dalam membagi. we zijn toegewijd aan delen. Kalau fellowship itu share our time, tapi yang ini kita share, ya, benar-benar our possession, our good. Dus de gemeenschap deel je niet alleen maar tijd, maar ook onze bezittingen. Nah, itu adalah kasih, Dat is liefde. agape love. Agape liefde. Dan bukan cuma di ayat ini saja, tapi juga di Kisah Rasul 4 dikatakan bagaimana gereja mula-mula itu saling membagi. En deze versen kun je dan maar lezen over delen. Sehingga tidak ada satu orang pun yang kekurangan. Dus dat niemand komt tekort. Wow. Wauw. Ini benar-benar satu tanda kalau kita family. Dat is een bewijs dat wij familie zijn. Bukan cuma lip service doang, bro, sis. Dus niet alleen maar lippendienst. Hé, broeder, zuster. Kalau memang kita family di dalam Tuhan, kita akan saling care, kita akan saling membagi satu yang lainnya. Als we echt familie zijn in de Heer, dan moeten we echt gaan delen. Seperti dalam body life, Dus tubuh. het lichaam. Kalau ada satu yang sakit, Iets semuanya akan sakit. pijn is, Betul? Sakit? dat het hele jaar. Ya. Dat het hele Semua lichaam yang rasakan pijn. sakit. Ja. Ya, dan Tuhan itu dekat dengan orang-orang yang miskin dan yang En kekurangan. de Heer is heel dichtbij bij mensen die arm zijn, die gebrek hebben. Bahkan ada satu juga ayat, ini banyak ayat, cuma saya pilih satu saja di dalam perjanjian lama, Dat zijn, Imamat 25 ayat 35. er zijn veel versen hierover, maar ik heb eentje uitgekozen, het Levieten 25 vers 35. Apabila saudaramu jatuh miskin, Wanneer je broeder verarmt, sehingga tidak sanggup bertahan di antaramu, maka engkau harus, kata harus, menyokong dia sebagai orang asing dan pendatang, supaya apa? Supaya ia dapat hidup di antaramu. en zich bij u niet meer staande kan houden, dan zult gij hem, vreemdeling en bijwoner, ondersteunen, opdat hij bij u in het leven blijven. Amin. Amen. Ya, maukah kita menjadi orang yang membagi? Willen we iemand zijn die kan delen? Karena Tuhan sudah memberkati kita begitu luar biasa. Want de God die zegent ons helemaal zo buitengewoon. Dan siapa yang tahu Yohanes 3 ayat 16? Saya rasa hampir semua tahu Yohanes 3 Wie ayat kan Johannes 3 vers 16? 16. Tahu kan Yohanes 3 ayat 16?
16 Ya. ya. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, dia mengaruniakan anak yang tunggal, sehingga barang siapa yang percaya padanya tidak akan binasa, melainkan peroleh hidup yang kekal. John 3:16. So God has so loved the world, God heeft gave his begotten sons. Ja. Whosoever believe in him shall not perish, but have eternal life. Dus God gaf zijn enige levende zoon, en zodat wij allemaal niet Semua verloren orang zouden Kristen gaan. tahu Yohanes 3 ayat Ieder 16. christen weet dit woord. Nah, saya mau tanya, tahu nggak 1 Yohanes 3 ayat 16? En dan vraag ik, weet je, staat er 1 Johannes 3 vers 16? Wow, itu ada hubungannya juga dengan John 3:16. Dat heeft ook te maken met met Johannes 3:16. Demikianlah kamu ketahui kasih Kristus. Ya. Ya. So that you know the love. Ya, you already know the love. Dari mana kita tahu kasih Kristus itu? Dari Yohanes 3 ayat 16. Ya. Demikianlah kita ketahui kasih Kristus bahwa ia telah menyerahkan nyawa untuk kita. Ini Yohanes 3 ayat 16. Jadi, nah ini jadi kita pun wajib menyerahkan nyawa kita untuk saudara kita. Ayat 16 itu dibaca. Vers 16 staat, hieraan hebben wij de liefde leren kennen, dat hij zijn leven voor ons heeft ingezet. Ook wij behoren dan voor de broeders ons leven in te zetten. Ya. Yohanes 3 ayat 16, mooi, good. Vers 16 is mooi, is goed. Kita sudah tahu, mooi, good. Dat weten wij, dat is goed. Kita sudah alami, mooi, good. We hebben ervaren, dat is goed. Tapi ayat ini berkata, Maar dit vers zegt, kalau kamu sudah mengalami itu, kamu juga harus wajib serahkan nyawa kamu buat saudara. oké, als je dat ook ervaren hebt, moet je het ook voor je broeders doen, je leven inzetten voor hem of haar. Ya. Kalau kita tanya tetangga kita, Als we vragen onze buurman, kamu mau nggak serahkan nyawa buat aku? wil je je leven voor me inzetten? Jawabannya hehehe. Wat is je antwoord dan? Wajib loh. Dit is echt. Wow. Bagaimana sih konkretnya kita menyerahkan nyawa buat saudara kita? Hoe kunnen we echt ons leven inzetten voor onze Ya, broeders? yang realistisnya itu gimana? Hoe doen we dat in echt? Yang first stepnya itu gimana sih? Hoe gaat de eerste stap? Ayat 17 dikasih tahu first stepnya itu gimana? En vers 17 staat de eerste stap wat je moet doen. Barang siapa punya harta duniawi dan melihat saudaranya menderita kekurangan tapi menutup pintu hatinya terhadap saudaranya itu, bagaimanakah kasih Allah dapat tetap dalam dirinya? Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. In vers 17 en 18 staat, wie nu in de wereld een bestaan heeft en zijn broeder gebrek ziet lijden, maar zijn binnenste voor hem toesluit, hoe blijft de liefde Gods in hem? Kinderkind, laten wij liefhebben niet met het woord of met de tong, maar met de daad en in waarheid. Amin. Amen. Biar ayat ini sendiri yang menerangkan pada kita. Saya nggak usah terangkan lagi. Oh, dat dit al duidelijk is voor jullie allemaal. Ya. Dan kita perlu komitmen 4 hal itu. We hebben deze Sebagai toewijding nodig. God's family. Als Gods familie hebben deze toewijding Berkomitmen nodig. dalam kebenaran. In de waarheid. Berkomitmen di dalam fellowship. In de gemeenschap. Berkomitmen di dalam doa. In het gebed. Berkomitmen dalam membagi. En het delen ook. Seperti gereja mula-mula lakukan. Net als de eerste Dan gemeente ook dat apa gedaan yang hebben. terjadi ketika mereka berkomitmen di dalam 4 hal itu? Wat hebben ze gedaan toen deze 4 dingen allemaal gedaan werden? Di ayat 43 dikatakan, ketakutanlah mereka semua. In vers 43 staat, en er kwam vrees over alle ziel. Ya, maksudnya bukan artinya Ze gingen niet bibben van tapi angst. ada roh takut akan Tuhan turun. Dat was de geest van vrees kwam op hen neer. Sehingga mereka jadi sungguh-sungguh, nggak main-main. Dat het echt serieus was wat er werd Ja. gezegd. The fear of the Lord. De vrezen des Heren. Kemudian rasul-rasul mengadakan banyak mujizat, akan ada banyak mujizat terjadi. En de apostelen zeggen gereja. dat er veel wonderen en tekenen zullen geschieden. Dan ayat 47, ya, mereka disukai semua orang. Dan Tuhan tambahkan tiap-tiap hari jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. Ada keselamatan, ada jiwa-jiwa baru. In vers 47 staat, en stonden in de gunst bij het gehele volk. En de Heere voegde dagelijks toe aan de kring die behouden werden. Karena orang-orang mulai melihat, hei, ya, kenapa
orang itu kok bisa bahagia, bisa sukacita. Dus die mensen zien dan, hoe kunnen deze mensen dan blij zijn? Kenapa penuh pengharapan begitu? Waarom hebben ze zoveel hoop? Ya, padahal kan kita lagi stres semuanya. Terwijl ze eigenlijk zoveel stress hebben. Apa yang mereka punya kita tidak punya. Wat hun hebben, hebben wij niet. Dan mereka datang dan mereka melihat bagaimana Tuhan bekerja di gereja. En ze kwamen en ze zagen hoe God heeft gewerkt in die gemeente. Mereka melihat bagaimana anak-anak baik-baik, bagaimana pernikahan itu juga baik-baik. Ze konden zien dat het goed ging met de kinderen, goed ging in het huwelijk. Dan orang-orang akan datang dan melihat kami juga mau. En de gasten zeggen, dat willen wij ook ervaren. Amin, akan ada Amen. keselamatan. Er is een Halleluja. reding. Halleluja. Dan mari kita belajar Laten we leren menjadi the committed family. om een toegewijde familie te zijn. Mari kita bangkit berdiri bersama. Laten we op gaan staan. Halleluja. Halleluja. Dan ini doa saya agar setiap dari kita itu punya family. Dus mijn gebed is dat iedereen van ons familie heeft. Satu tempat di mana kita merasa dimiliki dan memiliki. Dat wij voelen dat wij geliefd zijn. Satu family yang benar-benar mengasihi kita dengan segala kelemahan kita. Dus dat er familie is die van ons houdt. Di mana kita bisa bersama-sama melewati kesukaran-kesukaran hidup ini. Dat wij samen de stormen kunnen meemaken in het leven. Dan Tuhan tidak mau En God wil niet ketika engkau sedang terluka dan engkau tidak punya siapa-siapa. dat je gewond bent of verwond, dat er niemand anders Tuhan is tidak mau in je omgeving. ketika engkau sedang sedih dan tidak ada orang yang bisa menghibur engkau. God wil niet dat je alleen bent en dat je dan niet getroost kan Tuhan worden. tidak mau kita jadi yatim piatu. God wil niet dat je een wees bent. Tuhan mau kita hidup di dalam family. God wil dat wij leven in een familie. Dan Tuhan sudah berikan family itu di gereja. God heeft al een familie gegeven hier in de kerk. Amin. Amen. Mari kita berdoa. Laten wij bidden. Haleluya. Halleluja. Bapa, Vader, Bapa. Vader. Kami mengucap syukur Engkau sudah memberikan keluarga bagi kami Tuhan. Wij danken u dat wij een familie hebben hier. Seringkali kami tidak menyadarinya. Dat zijn we soms niet bewust. Seringkali kami tidak mau Tuhan hidup sebagai family. Soms willen we niet leven in een familie. Tidak mau berkomitmen. We willen niet toegewijd zijn. Ampuni kami Tuhan. Vergeef ons, Vader. Kami mau menjadi bagian dalam keluarga Allah. We willen deel zijn van de familie van God. Untuk berkomitmen sungguh-sungguh dalam kebenaran. Om echt toegewijd zijn in de waarheid. Berkomitmen di dalam fellowship. Toegewijd in de gemeenschap. Berkomitmen di dalam doa. Toegewijd in het gebed. Dan berkomitmen dalam membagi. Toegewijd in het delen. Sehingga keluarga Allah dibangun. Dat de familie van God opgestaan wordt. Namamu dipermuliakan. Uw naam wordt Jadi verheerlijkt. kesaksian bagi banyak orang. Dat er vele getuigenissen zullen zijn voor Jadi mensen. berkat buat banyak orang. Veel zegening voor de Di mensen. dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van Jezus. Tuhan, kami mau belajar Tuhan Yesus. Heer, wij willen leren, Heer Jezus. Hidup di dalam family. Leven in familie. Terima kasih Bapak. Dank u, Heer. Ada lagu yang mau nyanyikan? Is er een lied? Kalau nggak ada kita tutup dalam doa. Laten we nu eindigen in gebed. Tuhan, terima kasih buat kebenaran firman-Mu. Heer, dank u wel voor de waarheid van uw Kami woord. ucap syukur Tuhan. Wij danken u. Kami tidak mau menjadi pendengar tapi pelaku firman. We willen hoorder zijn van uw woord. Dalam nama Tuhan In Yesus. Jezus' naam. Amin. Amen. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Applaudisseer voor de Heer. Er volgen nu nog mededelingen voor de komende weken. Eens kijken, yes, dat is vandaag. Nou, komende zondag 20 maart is er zelf op een bedstond. 21 maart, een maandag is dat. Bijbelstudie. Zondag 27 maart hebben we dienst hier om 2 uur. Maandag 28 maart om 7 uur is er wederom een Bijbelstudie.
En zondag 3 april, 2 uur, hebben we een celgroep en bidstond in deze gebouw. Dus kijk, vanaf 2022, zondagdienst 2 keer per maand, de tweede en de vierde week. Celgroep op de eerste, derde en eventueel vijfde week op de zondag om 2 uur in de kerk, on-site. Dus hier in dit gebouw. Bijbelstudie 2 keer per maand, maandag in de eerste en de derde week van de maand. Dus kijk, vandaag om 5 uur na de dienst en als we al gegeten hebben, zal er een kerkledenvergadering plaatsvinden. Pastor Asjen zal dan ook iets bekendmaken en financiële verslag weet ik niet, misschien onder voorbehoud. Dat broeder Max afwezig is. Ja. Financieel doen we. Of financieel zal toch door Pastor Asjen dus doorgegeven worden. Ja. Oké. We gaan de offer ook overladen. Offers en tiende kunt u eventueel overmaken op een bankrekening, zoals hier vermeld staat. En ushers zullen ook naar voren komen dan ook voor de offergaven. Ik zal bidden voor de offergaven ook. Ja, dank u wel, Heer, dat wij met blijde hart een offer mogen geven aan u, Vader. Dank u wel, Vader, dat wij mogen delen, Vader. Wat wij hebben, Vader, geven wij alles aan u. Dat wij met blij hart en met vrijgevig hart, gul hart geven, Vader, naar u. Dank u wel, Vader, voor dit offer welke wij u willen geven, Vader. Dank u wel. Dank u wel. In Jezus' naam. Amen. In de naam van de Geest.
to close our Sunday service with blessing. I ask you also to stand on your feet right now, and we lift up our hands to God to receive His blessing. We eindigen deze dienst en we willen de zegen van God ontvangen. Hef je handen omhoog. Hallelujah. Halleluja. May God bless you and keep you. Dat God u zegent en u bewaart. May God lift up His face and give you grace. Dat zijn aangezicht op u is en dat u genade ontvangt. And He turn His countenance and give you peace. En de Heer geeft u vrede. And receive this blessing in the name of Father and Holy Spirit. Ontvang deze zegen in de naam van de Vader en de Heilige Geest. Father, Son and Holy Spirit. Van de Vader en de Heilige Geest. And we receive that in Jesus' mighty name. Ontvang dit in Jezus' machtige naam. Amen. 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 Thank you for coming. Doa makan dulu. Oh ja. We pray. We gaan ook nu bidden voor de maaltijd die we straks mogen ontvangen. Ja, dank u wel, Vader, voor de maaltijd dat we straks mogen ontvangen. Dat u ook de handen zegen die we hebben voorbereid, Vader. Dat deze maaltijd ons sterk mag maken. Dat het ons met liefde mag vervullen, Vader. Dank u wel voor de maaltijd en straks ook voor de gemeenschap straks, Vader. Dank u wel, Vader, dat u bij ons bent. Tijdens de maaltijd en tijdens de gemeenschap. In Jezus' naam hebben we gebeden en gedankt. Amen. Amen. Selamat makan, dan sesudah makan kita akan ada rapat gereja di sini. Dus smakelijk eten. Na de maaltijd zullen we een vergadering houden. Tuhan berkati. God zegen jullie.